Als je het goed vindt, dan zetten we ons even boete. Het zult geschien. Jozef. Pot even het geweer kapot, zie. Pardon, heb je geweer biedig? Nee. Nee, de meid die moet even gaan plassen. Die woont sinds kort in Steen en dat kan ze zo. Dat is ook een vorm van inbreuk. Maar door de deur open. Door de deur. Anders loopt ze de gier goed tegen de moer. Door de deur. Ik moest ook les plassen wie ik hier was, maar er was geen in een café. Dan heb ik een veldje op mijn glaas gelachen. Dan heb ik van tevoren even in het glaas gespied en dat heb ik ook op het veldje geschreven. Ik heb in mijn glaas gespied. Toen ben ik even gaan plassen. Wie ik terugkom, ik kijk op dat veldje, ik steek erop, ik ook. En hoe zou het kunnen zijn dat Sjokke Meins net nog mee is binnengekomen met. Dat weet ik niet. Maar dan kan je weer altijd een nieuw pilsje bestellen. Dat is goed, dan doe ik eens met ons 2 pilsjes. Ik ga me naar de boete zetten. Dat log op. Hé, zeg, waren de tussentijd en een hier? Ja. Weet dat dan, hè? Ik? Ja. Nu zullen dat weinig niet. Waar in de tussentijd en een binnen gekomen? Ja. Weet dat dan, hè? Doe zo. Ach, maar jongen. Ah, er staat er lang eens niks meer in die gezet op vandaag, hè? Nee, zeg dat. Het is anders best zo stil, hè, met z'n drieën in een café boeten op het terras, zeg, joh. Zeg, als Veer niet zingen, hè, dan zijn ook geen gaat, hè. Nee. Worden hij opper Bert Maria? Gekker moet het niet worden! Hé, wat lees ik weg nu hier? Een stuk over de burgemeester. Die heeft mich toch een hoop gezeven aan de kop met dat Sinterklaas verhaal. Maar joh, een of andere juristencollectief heeft een bezwaarschrift ingediend omdat onze burger voor beperkingen heeft gesteld aan de Zwarte Pieten demonstratie. Oh, Muk, wat een ingewikkeld verhaal, zeg. Hé, en weet ze wie de woordvoerder van de juristen heet? Nope. Klaas. Ik zeg tegen jou, doorgestoken kaart. Bert zal toch niet? Nee, Bert heet dat niet. Zeg, heb je dat ook metgekregen van de voorzitter van de Vlarissen, de Frank Bessem met zijn vrouwke Anita? No, hit me. Ja, die waren op bezoek bij de dochter in het hotel in Londen. Ja, die had je dan voor een paar nachten geboekt in een hotel. Zo, ik ken de spanning niet meer aan. Genoeg, joh. Maar de hotelhouder, daar zag tegen Frank wie er ging afrekenen. Toen zag er, dear fellow, ik kreeg nog 400 euro van u. 400 euro's? My god. Dit die drinkt toevallig zo'n Vlaamse whisky of zo. Nee, luister, hij zag, ik kreeg nog 400 euro van u, want bij het bedrag zaten ook de maaltijden inbegrepen. Ja. En Frank, hij zag, ik heb helemaal niks gegeten, Mr. de hotelkeeper. Ja, nou, zegt hij, dat zal best, maar ze stonden wel voor u klaar. Kan ze dan überhaupt nog met euro's betalen? Ja, natuurlijk, suf. De Frank, hij zag, dan kreeg ik ook nog 400 euro van u. Zo, dat is wel very clever. Ja. Why in God's name? Weet ze, hij zag omdat jij met mijn vrouw naar bedje bent geweest. Met Anita? Ja, de Big Ben. Weet ze wat er zag? Ik ben helemaal niet met uw vrouw naar bed geweest. Maar Frankie zag, het zal mij maar reet roesten, maar ze lag wel voor u klaar. Anita! Dat had je toch nooit gedacht van Anita? En toen wordt het weer stil. Ja, als we hier niet zeggen, dan zijn er ook geen agenda's hier. Nee, dat klopt. Dan is het ook maar zo stil. Op Bert Marie. Wat gekker weer. Hé, ja, wat gekker. Maar jong, ik zal je eens gaan vertellen. Die vrouw van mij, die is mij te voldoen aan het hangen. De kerstboom is kort goed het huis. Zet ze tegen mij, wilst u mij de woonkamer behangen? Ik natuurlijk helemaal geërgerd. Ik zeg van, en wie voor rollen behang zou ik dan wel niet moeten kopen? Nou, zegt ze,
Vraag dat maar eens even aan de Peter Willems, de buurman van me. Want hij had de vorige week ook die woonkamer behangen. En die weet precies hoeveel rollen dat er nodig is. Hé, wat zag dat? Ik ben door hem omgegaan. Ik zei, Peer, du hebt vorige week de woonkamer behangen. Hoeveel rollen behangen heeft dat gekost? 20, zag ik. Dus ik meteen in de auto naar de Formido, hè. Ik mich toch, heb de rollen behang gehaald. Behang die woonkamer. Wat meent ze? 5 rollen over. Dat weet ze niet dat doen. Ik naar de Peter, hartstikke over de zeik natuurlijk. Ik zeg, Peer, wat heb ze me gemaakt? Vlot me door. Ik ga je 5 rollen over. Ja, zei er. Ik ook. Dat is niet goed te pakken. Zeg, die van mij, die begoos me gletste zanig over een nieuw keuken van 20 mil. Ik zeg, leer nog even koken. Dat is Kijk, en wat zei hij daarop dan? weet je wat ze zegt? Nee. Wil ze ook in uw slaapkamer? Doe best een keer. Nee, jongens, ik ben ze. Als Veer niet zeggen, dan zijn ook geen gaten. Word hij opverbed, Marie. Jakker! Wat het werk! Zeg, heb ze ook geen douche? Ja, nu is het 6. Saaf! Zeg, kom eens, jong. Wat is? Zeg, ja. Heb ze ook soms lijkflesjes in de ijskast staan? Lijkt flesjes in hier. Hoe heb ik dan nu? Hoe hoor ik dan hoe lijkt flesjes in de ijskast hebben staan? Ja, voor heb jij een douche? Zeg Nicolake, dat oud van dich, die wil toch ook niet dat toe vult lunch, hè jong? Zij goed, jong. Als ik ergens op bezoek heb, dan buldert het nog 1 glas bier al. Nicola heeft genoeg gehad. Jo, dat was even mee. De vorige week nog op een verjaardag. Maar wie voor toeskomen, daar heb ik er eens richtig de waarheid gezegd. Anne, wie reageerde het? Jong, op Hein en Veut komt hij naar mij toegekropen. Anne, wat zag je toen? Kom eindelijk onder dat bed, laat vast. Als Veri niks zeggen, dan zijn nog geen gaat, hè. Waarop er daar Marie. Gekken op de treuren! Zeg, wie is er nog met die jongenmoeder eigenlijk? Moet hij nog immer bij de in? Nee, jong, gelukkig niet. Die liggen in het Zuurland ziekenhuis. Ik ben juist nog even door geweest. Ah, nee? Ja, Jacques Gemeens had je met een rollator omvergereden. Wie er met Olivia staat te komen geblazen. En toen is ze met de fiets gevallen. Oh, verschrikkelijk zeg. Ja. Ernstig? Zijn de knieën kapot. Verschrikkelijk zeg. En een schurken in de pols. Verschrikkelijk zeg. En 1 gebroken rib en ook nog 2 gekneusde. Verschrikkelijk zeg. Ja, en zij had ook nog het ganse gezicht kapot. Verschrikkelijk zeg. Ja, maar ja, haar gezicht wordt geopereerd weer. Verschrikkelijk zeg. Maar de chirurg, dokter Sanders, heeft gezegd, hij koos het gezicht weer die van ouds maken. Verschrikkelijk zeg. Jongen. Hé, Saaf, Ja. shut nog eens in, jong. Ja, zelf, shit, dat het Heb je trouwens let's gezien? We hebben Frans en Tony Gerards de verboeing van de slachterie tot Hohenhoes gemaakt. Nee, maar het is wel zo'n geworden, hè, joh. De kids moeten mensen zien wat die 2 op de televisie kijken. Echt hoor. Ik kijk alleen maar naar het leeg wat dat vrouwtje van mij doorgebracht heeft. Maar wat mij is opgevallen, wie ik met de nooit te lang sleep, het wordt een bedrijf goed geleid hoor. Zouden die 100 euro goedkoper zijn geweest als die bedrijven hoe de schoon aannummers wereldstad zeg maar. Ja, man. Zeg, en mensen ook bij de nieuwe buren zijn van Frans en Tony. Nee, in de oude verfwinkel. Ja, Maurice Knop zit daar met het vrouwtje van hem. Die kan ook nergens wennen, hè. Die is op de Rijksweg Zuid niet zo voor. Daarna ging er 2 pannen kopen aan de kloes. En nu op de Rijksweg nog. Nog even en dan is er nog zitten. Jongen. Hé, heb je trouwens gehoord? Wim Broens van de Aanhoofd heeft een naamsverandering aangevraagd. En dat is weet. Nee, Wim Broensen. Wim Broensen. Als we hier niks zeggen, dan zijn het ook geen gaat, hè, joh. Waarop verdacht je Maria? Jakker wordt het weer. Hé, kompel. Heb je nog wel met die flesvergunning van de driepel? Jazeker, jong, wieso? En dat vind ik allemaal zo veel.
Wie dat visje, wie kent dat eigenlijk? Ik vang nooit, ik heb gekloot, ik vang niks. Ah, dat is een gegeven. Dat zal ik je vertellen. Dat ligt aan mijn vrouwtje. En hè? Ja, met die op de linker zie ik, dan vis ik met peerlinken. En links op de rechter zie, dan vis ik met maaien. En ja, maar deze als hij op de rug ligt dan. Dat meent zich zeker niet dat ik dan een visje doe. Hey Sef! Ja? Kijk eens wat we moeten betalen, jongen. Dan belt ze ons meteen in de taxi. Ja, ik ben benieuwd naar de vlagen dit seizoen, joh. Je wilt gaan drinken en ik moet de taxi bellen. Ja, joh, wat moeten we betalen? En de Betalen. En de taxi bellen. Welk nummer moet ik dan bellen? Neugen. Nou, gaat maar. Neugen. Het kan ook 999 zijn, dat maakt niet goed. Als ze maar begint met de neugen, dan moet ze met de neugen. Ja. Maar dit is toch allemaal hetzelfde gebruikjes? Wel doen maar. Maar, oké. De rijkste maken. Hé, we hebben die Vlagense Els, hè? Dat hebben die. Die hebben de Vlagense Els, die hebben nu dat Vlagense beer. Ik ben eens benieuwd of die Vlagense jongens bezighouden met de zittingen en de optocht. Of dat weer niet het amazon hebben. jongen. Want de leideuvel beginnen te klappen. Jongen. Je kunt gaat vol in zitten de laatste tijd, joh. Zittische revue, toneelvereniging Heuvelhoven. Je begint zo al te zwachten wie naar te zitten. Hij had toch met zich ten oppermatjenisten. Ja, met zijn liefspreuken. S'avonds in de wand aan schmergens. Vraag die hier, Nicola, dat kent ze toch echt niet zeggen, even die buurman, houd het toch netjes. Als veren niks zeggen, hè? Dan zijn ook geen gaat. Want Op Opperberg Marie. gekker wordt het weer. Gewoon af, joh. Taxi door. Ja. Gewoon afdampen. Weer met, boos. Kerel man, wat kan ik hier in de kwartje verkopen? Oké, die van Hoedje laten, die zijn ook hier. Goeiedag, hè? Goeiedag. Ja, zo ben ik zo te draaien altijd. Wat een leeflied allemaal, zeg. Ga ik er ook even de tafel op? Ja, dat is het prettig. Ja, ik hoor het maar.